wieder und ich schwimm zu dir rüber und ich nehm dich bei der Hand, weil ich dich mag. Und ich sag, heute ist so. Und das war's, Jungs. Gisteren waren we nog in Noord-Limburg in Mook. Vandaag zitten we in Kerkrooij. 4000 deelnemers stelt deze optocht. Een gigantisch grote optocht met heel veel verschillende onderwerpen. Heel erg kleurrijk. Natuurlijk gaat het over Roda en over de plaatselijke politiek en de plaatselijke problemen. Maar de schitterende optocht, kijk zelf maar met ons met. Daar is de nek, daar moet ze bij de groenheid passeren. Daar is de jet, daar is de jet, en die de groene bergen. Landsvulling spreken zo heel aan hen. Hallo! Komt dit er vanaf? Ja, dat is, maar dan wist ik gewoon dat nog kinderen maar eens voet. Wie kunt ze er vanaf? Dan krijg ik niets meer. Ik krijg niets meer met vuurwerk. Met een stolborstel. Ja, of op 90 graden denk ik. Maar dat wordt hem niet meer. Dat allemaal een stroes krijgt. Je kan makkelijk door die theezipjes. Maar zeker, vul je mekken hier weer aan. Ja? Ja. Of zit je al allemaal zo helder niet meer? Jawel, gaat toch die theezipjes. Ich bin ein Döner, ein Döner. Ich hab den Fieber auf den Kopf, ich bin ein Döner. Maar jongens, dat is niet de eerste van vandaag, hè, denk ik. Deze? Nee, zeker niet. Nee, zeker niet. Nee. 7 uur begonnen, hè? Voor de make-up. Of hoeveel glazen werken dan weg? Wie wil beker? Shotje leeg. Je zou het niet weten. Echt niet. Maar een hele hoop. We gaan door tot het gaatje. Roep in de hoedenbek, hallo! Hey! Die hebben
nur noch Schuhe an. Sie hatte nur noch Schuhe an. Sie hatte nur noch Schuhe an. Hey! Sie hatte nur noch Schuhe an. Nur noch die Schuhe an. Nur noch die Schuhe an. Hey, volgens mij heeft ze gewoon eens het verkeerd zitten, of niet? Sorry hoor, maar ik spreek in dialect. Volgens mij heb je ergens iets verkeerd zitten. Nee, ik ben dubbel uitgevoerd. Oké, heel leuk. Ja, dat is altijd beter. En dan kun Altijd een reserve. en dan kun je kerkraden laten zien. Ja, precies. Daarvoor kom ik naar Kerkrade. Hallo! Kleine bijdrage misschien? Er moet nog opgeboet worden, zet van dit af. Loop ze er altijd zo bij je? Ik ben altijd erbij, altijd. Ja, maar loop ze er ook altijd zo bij je? Zo, nou, alleen met het koud is, waarom is dat hier langer? Dat pabbelen. Oh, dan helpt het binnen. Ja, laat maar hangen zo, niet waar? Hey jongens, het speltje is toch al lang niet meer populair of al? Ja, dat is heel populair. Hallo! Hey, die tas is die bedoelde nu voor ons op te vliegen. Nee. Ja. Had ze de deksel op de vreugde opengemaakt? Ja. Oh, ik sta mijn vleesje aan te pakken. Hey jongens, je zit er wel heel serieus naar te kijken, maar volgens mij is het wel echt ellende op dit moment, hè, bureau daar. Ja. Wat kun je dan doen? Ja, niks. Je gaat er geen club tegen naar het graf dragen, of wel? Nee. Hey jongens, ik kan me eigenlijk niet voorstellen tussen al die vrouwen, die blijft van vanzelf jong, hè? Ja, dat kriegt ze wel. Maar ze lijkt de vrouw die uitzoeken. Is het dan zo erg dat Kerkrooij niet meer in Roda geluidt? Ja, weet je, Thomas, dan moet je Leuven er 24 punten in te halen. Maar ik ben daar erg bang voor. En wat moest er dan met zo'n groot stadion? Je kunt er gewoon veel beter een grote beertent van maken dan, hè? Kijk de Hanford, daar gaat het verkallen. Een grote beert, hè? Dat wil je misschien nog eens zien. Vult hij in Kerkrooij veel teuren?
alles, ik huur alles in Kerkrooij. Ik ben veel gemuld. Wel je moed. Ja. Over Roda. Over Roda vooral, ja. Daar wordt nog meer over. En over het kunstwerk, wat zilver, je krijgt zilverwerk en over de gemengde. Maar ik huur ook dingen zo van die privé-dingen, wat. Dat weet je, klumpje werden veel je klauw met kruidvat. Of dat de buurvrouw, dat die eigenlijk het leven doet met haar buurman, dat is ook al je hoed. En wat doet je ermee? Actie ondernemen of zwiegen? Ik onthoud alles. Ja. En ik kan zwiegen wie het graaf. Moeten jullie zelf allemaal nog wel bij, toch? Nee, ik word het wel uitdelen. Toch wel? Ja. Je zit niet zo gemeen dat je alles voor jezelf maakt. Nee. Dat is alleen maar voetig hebben. Da ist der Stadt, die mit mir fällt, wo ich gespielt hab in Lausanne, wo je wichtig in Freundschaftshand, wo hat die Spaß en leef met plezier, en denk mich hier, yes, je bent, ja, iedereen. Patrick de Veerde van de Vastelandsverein Kerkrooij West. Patrick, dus is hier in de kleurrijke optocht nemen komen. Volgens mij moet hij dat toch wel goed doen. Ja, dat deed me goed. Met Miese, wat hij meedrukt, had ik gisteren mijn eigen gezogen al gezien. Dus, maar het is allemaal schön, wenn ze langskomen en ze snappen dich da en ze winken nodig. Dat is geweldig, eenmalig. Als prins in Kerkrooij is natuurlijk de schitterende tijd, hè? Ja, geweldig. En sowieso al, ik ben er in november geprogrammeerd en dan bis er februari heel veel Sitzungen moeten bezoeken en offen, ik weet het allemaal. Maar winter zonnig door is en we gaan onze eigen opzog, dat is het hoogtepunt. Dus die is het als koning is? Nee. Nee. Van mij mag nog een paar dagen langer duren. Kerkrooij was het laatste station in 11 trek door Limburg, editie 2014. We hopen dat je je geamuseerd hebt. Veel gaan ze ook amuseren door zonder de mensen te begeven. We wensen je nog een paar schoon vastelavondtoeren. En op morgen dus is alles weer voorbij. Amuseer je. Tot volgende keer.